Van vanavond is eigenlijk een stukje kennisoverdracht op het gebied van hart- en vaatziekten. En als je ziet de middelen die ik besproken heb, dat zijn eigenlijk wat nieuwere middelen waar veel om te doen is over het gebruik, maar ook met name de begeleiding van de patiënt in het geheel. En daar heeft de apotheek een rol in, maar ook de arts en ook verpleging. Ja, ik doe eigenlijk bij al mijn presentaties altijd een spel. Ik vind het leuk om het wat interactief te houden. Dan heb je toch de zaal wat meer betrokken. En dan kan ieder voor zichzelf ook al een beetje kijken van hoeveel weet ik al van deze stof af. En hoeveel kan ik hier nog van leren. Mijn goede wens voor verpleging is laten we vooral die patiënt centraal zetten. En alle administratie die eromheen zit. Ja, ik hoop dat dat kan verminderen, want het draait om die patiënt en om de zorg voor die patiënt. Dit is mijn eerste keer op Aruba, ja. Ja, ik voel me vereerd dat ik hier een verhaal mag komen houden, dus leuk. Well, el turnout está muy bom para nós. Esta série que nós está haciendo, nós começamos a ano passado. Camila que nós está vindo com charla nang, riba malesa, como para prevenir malesa nang e explicação também para doctor nang, com dilmas, com o paciente, prescrição de remédio que sei nang. Nós temos ele hope great. Maria Biano nós temos que está sold out, com gente que vindo ainda, então não tem cupo mais. Dus nós está pedindo ainda para sempre que está up to date com nosso Facebook page, Benio Pharmacy Aruba, para portar pendiente de hora que tem outra charla e outra atividade na nossa companhia. Na primeiro lugar, eu quero agradecer ao tour por todo o esforço que nós fazemos e paciência que nós temos com o paciente e também que nós estamos dando parte para seguir curso na charla para poder estar melhor up to date para servir o povo de Aruba. Essa aqui é Arubiano, o website